Zoen je mij dan willen een taaltest van Praat maar Fries. Ja. Kunnen jullie het een klein beetje Fries of niet? Helemaal Kan niet. niet. Ja, niet. Klein beetje. Nou, Mem, en wat betekent dat? Mama? Ja, heel Ja, goed. Ja, dat goed kan je zo. toch wel een beetje. goed zo. Nou, dit is het eerste woord. Dat is een bonkeraak. Bonkeraak. Stel wat van heet? Geen idee. Nee. Nee. Wat denkst? Dat is nog rierenmuist. Is het wit zo just? Nee. Kies het eerste stukje van het woord? Een bonken. Ja, dat weet ik wel. Wat is dat? Ja, een bad, denk ik. Ja. Ja. Hè, en als er nou een raak van haast, een rek. Van, wat haast dan? Geen idee. Zullen we maar gewoon zeggen, hè? Ja. Zeg het maar Brecht, wat is het? Volgens mij is het een skelet, toch? Zeker. Ja, een skelet. Oké. Ja, dus de bonken en dan... Een skelet. Ja. Ja.